Goedenavond, het is zaterdag 29 oktober en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Voor de 12e keer kon er gewandeld worden tijdens de Mallardmars van Nieuwdorp naar de Sloedam. Soldaten die gesneuveld zijn bij de slag om de Sloedam in de Tweede Wereldoorlog worden daar herdacht. Dat gebeurt ieder jaar om deze tijd, maar vandaag was het wel extreem warm. Als ik naar de afgelopen 5 edities kijk, dan is vandaag toch wel de beste dag. Vorig jaar regende het echt verschrikkelijk. Nu zijn er zelfs wandelaars die in korte broek hun route lopen. Waarom niet? Het is bijna november, maar ja, het is gewoon prachtig weer. Dus koud zullen we het niet hebben, daar ben ik niet bang voor. Ik voel mij een beetje te zomers, maar ze gaan goed weer af. Denk ik. En als je loopt, je hebt het gauw warm. De organisatie merkt dat het goede weer bijdraagt aan een hogere opkomst voor de herdenkingswandeling. Van tevoren hadden we sowieso al honderden inschrijvingen en we zien ook op de dag zelf, mensen konden vanmorgen ook nog starten, dat het erg druk is. Hier op deze plek worden we herinnerd aan de vele slachtoffers die voor onze vrijheid vochten. We mogen en kunnen ze niet vergeten. De Westerschelde-tunnel was vandaag tolvrij. Dus dagjesmensen konden gratis heen en weer rijden tussen Zeeuws-Vlaanderen en Midden-Zeeland. Gratis reizen kon ook met de Westerschelde-ferry. Maar dan moest je wel een speciale achternaam hebben. Mensen die een achternaam hebben waarbij je een associatie kunt leggen met de Westerschelde, met de visserij, met de vissen die hier zwemmen. Ja, dan heb je gratis overtocht. De actie is bedoeld om de boot ook in het laagseizoen onder de aandacht te brengen. Belangstellenden waren er vanmorgen al genoeg. Ja, dat klopt. Vandaar ben ik hier. Hoe heet u dan? De Visser. Visser heet. U heet Visser? Ja, klopt. Oh, u bent speciaal hier naartoe gekomen? Ja, dat klopt. Ja? Zeker weten, we hebben er zin in. Mensen komen hier zo binnen en zeggen vanzelf al dat ze een vissersnaam hebben. Of een naam die gerelateerd is aan een vissersnaam of een vis. En wat heeft u al gehad? De Visser. Er waren ook twijfelgevallen. Ik heet Janice Bom. B-O-M, zo'n ding wat ontploft. Een beetje een twijfelgeval, want er liggen hier best wel eens bommen in de Westerschelde. Oh ja, dan moet ik even teruggaan. Ja, we hadden een mevrouw en die heette Bom. Mag die nog gratis? Bom, nou... Een hoop bommen in de Westerschelde. Ja, die mag dan nog wel mee, maar wij zien het positief als een explosie. Dat iedereen hier een beleving heeft aan boord. En zo werd het een gezellige overtocht vandaag van Vlissingen naar Breskens. Vrienden Robin en Dusan hebben in Hoek onder de naam De Gebroeders Geef een ruilactie opgezet om mensen die dat nodig hebben te helpen. De spullen worden geruild of gratis weggegeven met als motto veranderen door te handelen. Wij halen gratis spullen op bij de mensen. Of ja, ze doneren ze eigenlijk. En wij knappen ze op, wij maken ze schoon en wij brengen ze weer aan de mensen die er baat bij hebben, dus behoefte aan hebben. Er komt dus geen geld aan te pas. We doen het naast ons werk. In de avonduurtjes, de middaguurtjes. Ze kwamen op het idee omdat ze zelf ook in een benarde situatie hebben gezeten. Ik kom uit een pleeggezin. Ik was 18 en toen hebben we besloten dat ik op mezelf moest gaan wonen. Nou, vanaf dat moment kwam ik in een leeg huis in Filipijnen. En ik had eigenlijk alleen een lamp en een bank. En dat was echt het begin gewoon letterlijk van dat ik eigenlijk niet meer wist van hoe kom ik nou aan spullen. Op dat moment had ik jammer genoeg mijn baan verloren. Dus het kwam allemaal samen en dat hebben veel mensen. En daarom dat wij nu zoiets hebben, dat is onze drive om dit veranderen te kunnen doen. En zo willen ze zorgen voor een net iets betere wereld. U zit nu een tijdje op de nieuwe kruk. Hoe zit die? Ja, perfect. ja, het zit goed. Dus, een gelukkig mens. Blij mee. Ja, ik ben er blij mee. Ja, echt. De zaalvoetballers van Groene Ster Vlissingen zijn er gisteravond niet in geslaagd de topper in de eredivisie tegen FC Eindhoven te winnen. Al na 30 seconden komen de bezoekers op 1-0 door een doelpunt van Zakaria Amrani. Eindhoven won tot nu toe al zijn wedstrijden. Groene Ster verloor vorige week voor het eerst. In de eerste helft kijkt Groene Ster al gauw tegen een ruime achterstand aan. Hier maakt de Vlissinger in Eindhovense dienst Saïd Bouzambou er 3-0 van.
De Baskersburg is vol en kan ondanks de achterstand toch nog juichen zo nu en dan. Bijvoorbeeld voor deze redding van de 62-jarige doelman van Groene Ster, John van der Elburg. Maar hij kan niet voorkomen dat de stand bij rust 7-2 is in het voordeel van Eindhoven. Na rust komt Groene Ster beter voor de dag, houdt het beter stand en maakt het zelfs nog 3 goals. De derde is hier in de maak. Hisham Bouzambou, het jongere neefje van Said, levert het voorbereidende werk en Haitham Kadiri zorgt ervoor dat Groene Ster alsnog met opgeheven hoofd verliest. 10-5 is de eindstand. Over 2 weken speelt Groene Ster tegen FC Marlene. Het duurde even met de zon en de hoge temperaturen, want tot laat in de ochtend was het grijs, met lokaal ook een buitje. Maar juist rond het middaguur brak de zon door, de wind draaide naar het zuiden en bij een aanlandige wind werd het 19 à 20 graden. Maar verder kwam het lokaal tot rond de 23 graden. En zo warm is het bij ons eind oktober nog nooit geweest. Een record dus. Die bijzondere temperaturen zijn er vanavond ook nog wel en vannacht is de minimumtemperatuur zo'n 14 graden. En het blijft droog met opklaringen en wolkenvelden. Die afwisseling hebben we morgen ook. Er is redelijk wat zon. Er zijn ook bewolkte perioden. Het is droog en er staat windkracht 2 tot 3 morgenmiddag uit het zuidwesten. Aan zee af en toe windkracht 4. De maximumtemperatuur is 17 tot 19 graden. Maandag is ook behoorlijk zacht en vrijwel droog. Dinsdagnacht passeert een front met regen en daarna vallen er van tijd tot tijd buien. Dinsdagmiddag is het nog zo'n 16 graden. Daarna is de middagtemperatuur 11 tot 14 graden. En tot zover en ook graag tot zo bij Zeeland de Week met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week.